Alleen sturen is saai. Nee. En die kameraden. Maar als je alleen speelt, kun je veel meer, hè. Ah, sowieso dat. Ik weet niet meer, hè, maar ik kunt minder. Dat is niet waar. Je kunt vliegen en zo. Ach jongen. Je kunt goed wel niet meer een ding, jongen. Ik weet niet hoeveel hebt. Wat, ja? Je kunt goed wel niet meer aan die molen zeg je alle blokjes, ik weet niet hoeveel hebt. Maar Stevens een server heeft dat niet, hè. Ja, maar wie wil dat ook? Dat is unfair. Dat is bom, ja. Als je die modus wilt hebben op een server, moet je alle blokken geven, net zoals bij singleplayer. Dan zit je eigenlijk geen spel aan het spelen, dan zit je eigenlijk gewoon aan het bouwen. Ja, dus. Daar ben ik op 2 school voor. Al uw ideeën direct in uitvoeren is ook niet goed. Ik vind van wel. Deze mening.